Jongens, de kans dat de Olympische reedriettoernooi in 2030 op die of plak financieel is man die een stikrutte winnen. De Franse organisatie had onjoen van eerst alleen nog naar Nederland verder te onderhandelen. Arjen, kun je stellen dat dat zo goed als wist is? De Olympische Spelen in Friesland? Oui. Oh. Ja. Nee, Is dit van tevoren toch? Nee. No. Ik had nice makken. Zo. Ik heb hier een item maken en ik hier nog wel betocht eerst van om in de Olympische sfeer te komen, om in een stand-up tekst te zeggen hoe maak je het van Jereveen Errenveen. Maar ik dacht dat is wat. Nou, maar goed als dat het is. Die had het uiteindelijk net helle in de montage. Le Dus dat, Heerenveen. Le Heerenveen. Nee, maar de kans is eigenlijk heel groot. Ja. Mooi. In juni moet de beslissing definitief vallen. Dan moet de Fransen dan aan het IOC vertellen, nou, dit is wat wij die spelen organiseren, dit zijn alle locaties. En van die ene locatie, het reedriettoernooi, praten ze alleen nog met Tialf de komende weekend. Dus. Ja, dat komt eigenlijk tussen Tialf en Turijn. Maar Turijn is dus nou definitief afval. Nou, net definitief. Die zitten echt in de wachtkamer. Daar wordt net maar verder praat. Okay. Omdat het is te duur en het met de volle gedoog. Dus eigenlijk het hij op alle punten verlend van Tialf. Maar ja, in het uiterste geval dat ze er net uitkomen op die laatste details de komende weekend, zullen ze nog weer naar Turin waarom griepen kennen. Maar dat is net de verwachting. Ik bedoel, die op Tialf en dan komt burgemeester Fokkens in oranje jas al onrin. En de wethouder die kon het ophouden met lights in. Dus nee. Het is een soort van natte droom. Het is een beetje wat je te jaren krijgt volgens mij dat de Sinterklaas-intocht in die gemeente binnen. Oh, dat wordt weer nog naar meer leuk, hè? Nee, dat is zo'n soort gedoe. Een slecht voorbeeld. Ja. Nou ja, ik rondom ik moet zeggen de intocht, maar rondom dit Olympisch toernooi is best wel wat kritiek natuurlijk. Omdat een soort sporters die zeggen, ja, eigenlijk willen we dit net. Waarom willen ze dat? Dat was hartstikke een spotsprussen. Ja, ik vind ik wel weer, maar... Ja, toch is van de sportredactie. Ja. Nee, wij wisten ook die is die. Nee, ik heb hier een vrijdag die weekend. Oh, stakker. Dat is vrijdagen, leuk. Nee, wat zij zeggen, en dat snap ik ook wel heel goed, voor zo'n Olympisch toernooi. Het mooie aan zo'n Olympisch toernooi is, je komt maar alle sporters van verschillende disciplines bij elkaar. Die zul je oors nooit. Als je kleer binnen maar je eigen oudstoon of je eigen sport. Je orensport net je hinderkind. Het zit al hier bij elkaar. Die zijn Olympisch dorp. Ja, en nou, als wij alleen nog boeten de Franse Alpen zitten, 1500 kilometer verderop. Ja, dan viel het toch een beetje als een wereldbeker plus. Ja, hoe is het ik een soort van witte dream dat de Olympische Spelen naar Friesland komt? Ik vind het wel leuk, maar dan zoek ik het heel Olympische pakket. En dat is Friesland net geschikt voor, want we hebben geen snie en we hebben geen bobsleebaan en zo. Dus dat is... Dat is bouwen. Dat zoers bouwen kennen. Maar dit, ja, het is er eigenlijk correct net. Het is als het van reden... Misschien je dat net in Friesland. Nou, dan mag je een berg bouwen. Ja, dat lijkt mij ingewikkeld. Ja. Dat is het heegste punt van Friesland. De vuurboetsduin op Friesland. Ja. Is wat? Nee, dat is Friesland. Ja. Jongetje weet alles. Nou, dat Zwarte is hankje de bobsleebaan. 44 meter hoog of zo. Ja, dat was een kwart afdaling. Ja. Nee, maar ja, ik viel wel als sportjournalist. Denk ik echt wel, joh, fantastisch. Olympisch speel, maar het is sowieso gouden. En dat het dan dichtbij is wel heel mooi. Maar ik snap die sport is ik heel goed. Dat je dat gevoel... Het is natuurlijk heel dubbel, want die sporters hebben geen kritiek op Tialf of zo. Nee. Ik bedoel, het is net van, Tialf, niks on. Nee. Zij zeggen echt de boedelonse rieders. Tialf is de mooiste baan om te rieden. Alleen nog de charme van zo'n Olympische Spelen is dat het op plakken komst west, oors nooit race, oors nooit zist. Maar ze zeggen ook ja, van Friesland is dit wel een unieke kans. En van Tialf, Tialf bestond in 2030 174 jaar. Het is het mooiste en beste reedrietstadion in de wereld. En dit is de enigste kans, denk ik, dat zo'n stadion die 4 Olympische ringen onder de boetenkant krijgt. Ja, dat doet toch wat maaien. Ja. Dus vanuit Tialf... Tot dat wat Marty, Janko? Ja, ik zie nog een beetje op wat 174 hier. Een ijsbaan die 104... Tialf. Dus het is net het stadion dat 174 jaar. Maar er wordt er op dat plak al 174 jaar in. Oh, precies. Zelf. Chalfi. Dat is het. Hey, maar februari in Milaan, toen hadden ze zo'n soort pop-up ijsbaan gebouwd. Daar had van 2030 ik nog eens sprake van was, toch? Dat Frankrijk nou naar Milaan had en van, is dat net wat? Jullie wie er vanuit zoeken dat die Fransen, dat die Fransen dat ek wat dwansoen. Die zou eindelijk besluit zitten wel op deel komen. Alleen nog zei dat ik het begrepen heb, is dat voor de Fransen ben er altijd maar
is er altijd, die ben begonnen met de optie, nou, wij hebben geen 100 meter baan, die bouwen we ook net. Wij zorgen naar bestaande opties. En die hadden na een proces is de uitkamer of Turijn of Tialf. En nu ben ze weer een stap verder en is het alleen nog verder praten met Tialf. In Milaan ging het wel goed, zo'n pop-up baan. En die rieders weer enthousiast. Ja. Ja, het kost wel een soort geld. Ja, klopt het. Ja. En het is ook net heel dwarsum, wat toch een beetje het thema van de Spelen is. En ook bij de IOC wordt dwarsum iets steeds belangrijker. Dus wij hebben het iets letter op in het programma, maar het had de Fries van de Wieken natuurlijk alles te krijgen, maar dit is de Olympische Spelen. Oh. De Fries van de Wieken. Waar is deze week de Fries van de Wieken? Ha, waar we tussen Wieken de Fries van de Wieken van Harry Beverson, Jantine Weidenaar, waarvoor op bij Arjen Bosselaar. Het is wel een curieuze... Ik vind het wel elke keer mooi elke keer als ik het voorlees. Als je ook hier op de aanleiding. Ja. Ik net. Nee. Vertel. Ja, dat kennen natuurlijk maar dit nijs in de achtergrond maar iemand wezen. De directeur van Tialf, Minne Dolstra. Minne Olé. Nou ja, die had het natuurlijk wel heel goed. Die had op de achtergrond en ze benadrukken altijd het ministerie zit erbij, NOC, NSF zit erbij, iedereen zit in een lobby. Maar hij had een paar keer op Tialf een delegatie Fransen op bezoek gewoon. Ik had er wel eens mooi mee horen. Dan zei ik, kunnen we je net al wat oer melden? Ze zei, nou, doe maar eens gewoon, maar net te gek. Want ja, straks jek je die Frans nou omdat we denken dat we het al binnen hebben. Dus die had er echt zijn best verdienen. Maar tanken om Minne. Nou, maar tanken om Minne, Dolstra. Komen de spelen naar Heerenveen. Maar dat is dan een charismatisch man dan? Dat hij die Fransen... Nou, blijkbaar. Zijn Frans is blijkbaar beter als mijn Frans. En toen zei ze Minne, die zei van rustig on. Maar die hier deze week wel 90% kans, geloof ik. Ja, dus ja. Had die dat al zei? Ja, dan... hier kan vregen, toen zei ja, het is of wij of Turijn, dus dat is 50-50. Ik wordt er al en ik wil zeggen, je krijgt of je krijgt net, het is 0 of 100. Maar nou ja, als die man al zou 90 zien, 90%, ja. Dus hij had het gewoon heel goed dienen. Hij is er mij verantwoordelijk voor, denk ik, dat de spelers naar Friesland komen. Het is toch mooi dat we weten wat nou de man achter de Olympische Spelen, het succes ervan, wat nou weten. Ik dacht alleen nog wel, voor Jem van de sportredactie hier dit hier een heel mooi duo naar Milaan stuurt die dat 2 weken lang vlogt hebben. Dank je. Ja, die jongens moeten nou naar Heerenveen taap. Vinden die dat... Ja, nou, dat zit ik zelf persoonlijk wel een beetje mooi. Want een persaccreditatie krijgen, of gewoon toegang tot stadion bij de Olympische Spelen, is gewoon super ingewikkeld. Ja. Want Willem en Wander binnen dan West, maar die ben net bij een wedstrijd van dat is wel net een soort verhoring, denk ik. Nee, daarom. Want het is net zo dat... Dus het kind nou het toernooi organiseert. Ben nog steeds de Fransen die hier een toernooi organiseert. Dus het kan naast wijzen dat op 30 kilometer van mijn hoes dat stadion of dat Olympische Speelplak vinden, maar ik er net bij wijzen kind. Nou, dat klopt. Nou, flikker dat maar op bij dat toernooi. Dat is wel... En het onhandige is, doe haast een heel groot deel zit nog altijd in die Franse Alpen. Ja. Dus als de Friese shorttrekkers naar de Spelen gaan of zo, dat is daar. Dat is in Nice. Ja. Dat is daar wel. Nou, het schijnt mij de Hollandse zijn en Suzanne Skulting die hier 2 onderdelen die in het. Maar die dan heen werd tussen Heerenveen en Nice om haar toernooi aan te werken. Ja, want meestal is het om het daar ongeveer een beetje plant. Ja. Dat is wel lastig. Van Suzanne Schulting. Ja, die zien we in een interview, maar Succes. gaan we naar die.